FNP jouwt beliers in een coalitieakkoord. De FNP van Johannes Kramer bloedt geen windenergie, maar sluit een compromis over dwarpsmoenen en lietserenwiemolens. En influencers maken orde vinden trending meidje. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Er komt meer ruimte van je wiemoen op het loon. Dat staat in een nieuwe coalitieakkoord van de provincie dat morgen presenteren wordt. Deputaire steden willen ruimte aan om wiemoen in het boetengebied en ook om dwarpsmoen. De leden van coalitiepartij FNP stemden verliezen hier op een ledengeerkomsten nog in meerderheid meer ruimte van windenergie. En dat dienen ze op advies van listloeker Johannes Kramer. Het CDA, PvdA en ook VVD willen dwarpen en boeren meer ruimte aan om een eigen wiemoenen te plaatsen. Twee jonge Frieske ondernemers hebben groot succes met het verhieren van parkeerplakken bij Vleenvelden. Via Wierlien zetten ze ermee uiteen bij Schiphol. Nu werkt het haar een bedrijf Parkos in Toverland en had het 24 mensen in dienst. Het doel is om de grootste parkeerverhuurder bij Vleenvelden in de Wraad te worden. Arne Bos en Peter Bosma leerden elkaar kennen op een kantoor in Greens, dat ze beide werken. Van daaruit starten ze eerst met een online bedrijfje in de toeristenbranche, maar al gauw kregen ze in de gaten dat op de parkeermerk misschien wel volle grotere mogelijkheden lijnen. We zagen dat er rondom Schiphol allerlei alternatieve aanbieders kwamen. Het zijn particuliere bedrijven die parkeerplekken aanbieden. Op een gegeven moment explodeerde die markt compleet. Er waren 30, 40 verschillende parkeeraanbieders. En consumenten zagen door de bomen het bos niet meer. En wij zagen hier een kans in de markt in. Bij de start hielden ze in boeking in de weken. Maar met het werkje en reclame op alle platforms die ze maar bedenken konden, groeide het bedrijf als kool. Nu werkt het Parkos in Toverland bij haast 100 Vleenvelden. Het bedrijf groeit al hier met 200%. Goed personeel vinden is soms dreig en de concurrentie neemt toe. Maar de ambities van de toekomst binnen grut. We willen de grootste worden op het gebied van parkeren bij de luchthavens. We zijn al aardig eind op weg. En we geloven er heilig in dat dat gaat lukken. Voor beide mannen is Parkos een droom die uitkwam is. Horeca in Sleert. Mij net iepen in de nacht dat Maarten van der Weijden terug de stad zwemt. De zwemmer komt bij zijn tweede zwemtocht in de nacht terug de stad. Maar dat betekent net dat cafés en restaurants de door langer iepen houden meien. Dat had de gemeente de ondernemers in een brief laten. Gemeente de Frieske Marren vindt dat de klam lezen maat op de zwemtocht en het goede doel. Op dat wordt het risico op het verstoren van de openbare orde groter als de horeca iepen is. De gemeente had een evenemententerrein inrichten dat elke wat eten en drinken kan. Friesland begint zo stadig gewoon weer in de band te rijden van de tocht van Maarten van der Weijden, die dit weekend ook al een stoombeeld kreeg in Bedaat. Troch mij zo'n 100 mensen vanuit Jennewaard de Oude Veen in te gaan, is juist te bezocht om de namen bekendheid van het natuurgebied te vergrutsen. Het wie een zogenaamde Insta-meet, waar mensen die middels Instagram foto's en video's dealen. Dan maakt er vanzelfs wel wat te zien wezen. De deelnemers komen genoeg zien. Het begint maas betiert met een kuier van zo'n 20 man. De vraag is op zijn mooist en de eerste foto's worden maken. Het effect is een explosie van foto's. Waarom koppelen is de hashtag InstaMeetOuderVenen. En wij zeg maar, proberen enorm soort views. Dat is een technische term van hoeveel bereik we gaan naar mensen toe. En wij hopen dat we boven 1 miljoen views komen. Zodat we echt het park goed onder de aandacht brengen kunnen. En waar wordt zwaar deze roep daarvoor? Kijk, het is mooi. De rups van de grote beervlinder. Ah. Komt een nachtvlinder uit. Gewoon staat de Hielendal bij 0. Ik kende dit gebied eerlijk gezegd niet en ik vind het gek om hier een keer te zijn. Dus ik vind het leuk om een paar keer per jaar mee te gaan naar dit soort Insta-meets. En zo varen er nog boorden vol Instagrammers de Oude Veen in. Daaronder een hele bijzondere. En dan nog het waar, hier is Piet Paulusma. Het is joen, lang boeten zitten, maar 19 of 20 graden om een uur wachten. Vannacht trekt je op 14 graden, vrij helder, een zwakke onmatige wind. En die komt uit het zuiden-zuidoosten waai. Morgen volop simmerwaar, 24, 25 graden, de zinnen erbij. En de wind die komt uit verschillende richtingen en die zal zwak of matig wezen. En dit wie Kijk op Friesland. Sjog van meer nijs op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Nog een heel noffelijke joen.